Goeiedag iedereen, ik ga nu vertrekken van de Havenfort parking naar het Belgische De Klinge via Sint-Jansteen. Dus via Sint-Jansteen is ook de route die men kan volgen als je niet door het bosgebied wenst te fietsen. Veel plezier met de Street View. Ja, redelijk veel volk hier op de kamperplaats Havenfort. Dus nu de exit via het winkelcentrum naar de N290. Staat hier ook een hub. Dus opnieuw positief.
Dus de mogelijkheid om dan met die Flixtaxi tot hier te komen of te vertrekken. Zegt bijzonder goed, dus vanaf 3 november. Aankomst Sint-Jansteen. En daar staat er opnieuw een hub. Dus momenteel zijn ze bezig met het plaatsen van die hubs. Dus er kunnen er nog bij komen.
toch wel even kort stoppen. Kijk, hier heb je dus ook een hub. Maar dat is een voormalige halte van de lijnbus 42 Hulst Stekene Sint-Niklaas. Dus die lijn 42 is er niet meer. En aansluitend is het wel nog belangrijk dat er terug een rechtstreekse busverbinding komt in de dag. Zoals vroeger Hulst Sint-Niklaas. Want dat is absoluut ook noodzakelijk hier in deze grensregio. Dus niet alleen maar 's morgens om 7:03 in de week. Hè. Zo, we route verder. Zo hier aankomst aan de grens. Dus je ziet, het is een goede route via Sint-Janssteen. Ook geschikt voor alle types van fietsen. Hè. Momenteel hier afgesloten voor de voertuigen, hè, dat ze niet de omweg nemen langs de Sint-Janssteen. Dus wel de bedoeling via hier de Gentse Vaart. Zo, ik ga nu verder naar de Klinge, het Klingspoor. Nog even hier het grenspunt in beeld. Momenteel het verkeer komende uit Hulst. Men zou in principe ook een hub kunnen zetten aan het grenspunt van Kapellebrug, want die parking daar is op Nederlands grondgebied. Oh, het zou in feite wel interessant zijn. Dan heb je feitelijk ja, dat stuk hier dat je moet te voet doen tot het Klingspoor. Allee, in principe het zou nog interessanter zijn moest er een staan hier aan het Klingspoor. Dan heb je rechtstreeks ook de aansluiting voor de lijnbus 21. Zo hier de Klinge beginpunt.
Aankomst het Klingspoor. Ik ga direct hier naar links. Zo, ik kan ook de tijd zien dat ik erover gedaan heb. Dus het is redelijk snel via Sint-Janssteen en een fietsroute mogelijk tot alle fietsen. Dus hier is het wel een belangrijk punt voor de grensmobiliteit, het woon-werkverkeer. Want dus hier heb je je aansluiting verder, dus Sint-Niklaas, F411, maar ook voor Antwerpen kan je via F41 Verrassene en dan naar het station van Beveren heb je terug de aansluiting van de F4. En even verder heb je ook de lijnbus 21. Dus die flextaxis in Zeeuws-Vlaanderen en de zone van Hulst, bijzonder positief. Maar het zou wel interessant zijn op het gebied van grensverbinding opnieuw dat je eventueel een hub hebt staan aan de Kapellebrug. Alhoewel dat je nog misschien 10-12 minuten te voet moet stappen. Dus hier ook de fiets van Donkey Republiek. Kan je dus ook vanuit Hulst vertrekken en hier achterlaten eventueel. En dan die lijnbus nemen. Zo nog een zicht hier op de richting Hulst. 4 kilometer, dus bekend via het bos tot de Molenstraat en dan een tweede stuk via de oude spoorweg daar ook. Ik ga nog even naar de locatie van lijn 21. Die bus is er vlak naast. Dus de lijn 21 staat hier ook flex, dus die flexbus is meer bepaald voor Hulst busstation. Je kan natuurlijk wel combineren, je moet dan wel zorgen voor je reservatie aan Hulst busstation en dan komen tot hier. Dus je kan vertrekken uit Nederland met het flexvervoer, daar weer een bepaalde flextaxi en dan overstappen op de flexbus van de lijn, dat kan. Maar bon. Het zou nog interessanter zijn moest men met de flex tot het grenspunt kunnen, rechtstreeks, en dan hier ook het uurrooster. Heb je feitelijk 1 bus per uur. Dus ja, het is ook niet meer zo zoals vroeger, dus 1 bus per uur moet je ook wel komen juist op het juiste uur, dat je hier geen tijd verliest. Dan ook de mogelijkheid met de lijn 21 tot de halte Sint-Helena, verder in Sint-Gilles-Waas. En dan kan je overstappen op de bus 85 naar Antwerpen. Maar bon, dan zit je al met enkele overstapspunten, dus in Nederland, ja, 1 keer laat ons zeggen. De flexbus van de lijn een 2e keer, dan hier de lijn 21, de 3e keer en dan nog de lijn 85, zit je met 4 overstapspunten om in Antwerpen te geraken. Dat is natuurlijk nog altijd wel het probleem. Dus ja, er is wel nog verbetering nodig op het gebied van die grensmobiliteit. Dat is wel duidelijk dat men maximaal één keer zou moeten overstappen voor Antwerpen. Of natuurlijk wel opnieuw die verbinding vanuit Hulst met Antwerpen. Zoals vroeger dat er toch opnieuw een verbinding is. Of eventueel, maar natuurlijk, dat is dan ook weer iets die moet onderzocht worden. De flextaxi, een speciale flextaxi die de mogelijkheid biedt tot Antwerpen en Hallewijn te reizen op aanvraag.
Dat zou ook interessant zijn, dat je kan vertrekken uit Hulst en rechtstreeks naar Antwerpen-Halwijn. Bon, dat was het even hier, de grens. In een andere video zal ook nog de route te zien zijn naar Sint-Niklaas met de fietssnelweg F411. Zo, beste mensen, het einde van deze video. Tot de volgende.